kruisje. Ja, is goed. Dag dames en heren, welkom bij Koetsje door het Krijtland. Dit keer vanuit een verregend en duister Euverum hoe we voor bezig zijn met de paddentrek. De paddentrek is begos. Dat betekent eveneens dat het voorjaar begos is, zou ze het zo niet zeggen. Maar de temperaturen gaan omhoog. Het is vochtig en dat is wat de padden moeten hebben. Dan komen ze tevoorschijn. Hè? Marjan Bonte, ik ben van het IVN. Ik ben leidster van de amfibiewerkgroep. En ik ben verantwoordelijk voor een veilige oversteek van de padden. Vertel me eens precies, wat gebeurt met de padden? Wat zijn ze, waarom steken die er weg over? Wat is aan de hand? Die komen nu uit hun holletje, waar ze de hele winter in de sloop hebben gedaan, de wintersloop. En die komen dan nu uit en die gaan richting de pool voor de eikens te leggen. En die moeten dan heel veel drukke verkeerswegen oversteken, is wie hij. En dan is dat voor hen heel erg gevaarlijk, maar ook voor ons, even goed. We moeten heel goed met de auto's uitkijken. Maar de padden natuurlijk, ja, die zijn echt wel de klos, want die auto's zo heel varen. En wat de meeste lui niet weten, dat is, ook al ontwijken ze de padden en varen ze er niet met de wielen overheen, dan nog werden die padden met een klap tegen de carrosserie of tegen de auto aangetrokken. En alleen al door de klap gewoon tegen de auto aan, blijven dus ook al heel veel padden dood. En dat weten de meeste lui niet. En dat komt omdat ze te hel varen. Als ze nu rustig, voorzichtig varen, dan blijven ze door het licht van de lampen zitten en dan kunnen de automobilisten eromheen varen. Althans, ze werden niet door de luchtdruk tegen de carrosserie aangetrokken. De padden moeten gewoon stil blijven zitten, maar dan moeten de auto's bijna stapvoets varen. 30 kilometer is nog te hel voor de padden voor door overheen te varen, want door de luchtdruk werden die padden tegen die carrosserie aangetrokken. De paddentrek is nu begos. Het is zaterdagavond. Wie lang duurt het? Gaat hoe kan het over een week? Ja, had het 3 weken geduurd. Dat was heel erg lang. Het kan zien, omdat het nu heel lang is uitgesteld worden, dat het vlotter gaat. En dan kan het eng werk zien, maar eigenlijk kan ze er niks van zeggen. Want zou het weer omslaan, is het wel ganz angst. Dus het zit een beetje tussen eng werk en 3 weken in. Verkieken nog tussendoor eens even op de vinger en eens kijken wie dat geeft. Alle hulp die ze hebt. Dames en heren, een tip voor u. Of beter gezegd een waarschuwing. Als je ergens komt hoe de borden van de IVN steunt, pas op paddentrek. Matig snelheid, let op de padden, maar ook op de lui die bezig zijn met ze over te zetten. Nou, we gaan eens kijken wie dat in zijn werk gaat. En ik heb nog nooit zo'n kwakkerd, of morgen dan niet zeggen, een pad in een henk gehad. Nee. Zou ik dat durven? Maar natuurlijk. Ja. Hoppakee. En dan morgen ja, dit. Het is hartstikke koud. Ganz koud. En koudbloedig in, hè? Ja, allemaal. Padden zijn koudbloedig. Dan zeg je, Hoppala. Ja, oké. Zo, dat wordt iets kwakker. Goed. Ja, dames en heren, en dan zijn we hier in het gezellige IVN-gebouw boven op de Boerenberg in IJs. Samen met Marjan Bonte en Frans Vreins. Zeg Frans, IVN, wat is dat voor een club? Met andere woorden, de letters IVN, hoe steunt die vuur? De letters IVN steunt voor Instituut voor Natuurbeschermingseducatie. Instituut voor Natuurbeschermingseducatie. Daar zit beschermen in en educatie. Ja, maar er zit geen milieu in. Kosten ze in de begin jaren 60, ja, kosten ze het woord milieu wel, maar niet echt binnen het IVN. En toen hebben ze later ervan gemaakt een vereniging voor natuur- en milieueducatie. Ik mag echt zeggen dat Wiele Wendisch is eigenlijk begonnen aan de Jonkes, aan het gebied Kasteel. Goedenraad. Ja. Door weg naar Simpelveld is dit begonnen met
padden over te zetten. En misschien al voor 1973, dat is zo niet zeggen. Maar. En daar is hij al begonnen met handmatig die padden over te zetten richting de viever van Kasteel Goedenraad. Marjan Dich, deze is de werkgroep amfibie, hè? Sinds kort, ja. Leg me even uit, wat zijn eigenlijk amfibieën? Dat zijn niet alleen maar padden, dat is meer. Amfibieën, dat zijn bijvoorbeeld kikkers, dat zijn padden, dat zijn salamanders. Het zijn eigenlijk diertjes die en in het water een periode leven en op het land. Amfibieën, dat woord, dat zei het al, dat bestaat dus uit 2 levenshandidiertjes. En wat hield de werkgroep eigenlijk in? Je gaat niet alleen maar padden overzetten, je gaat meer. Het is de bedoeling dat we meer gaan doen. Op dit ogenblik doen we voornamelijk nog maar alleen padden overzetten. Maar de bedoeling is dat we meer gaan doen. Voor je de werkgroep gaat meer in doen. We zullen proberen voor de werkgroep uit te breiden. En dan gaan we ook bijvoorbeeld inventariseren aan de pool. De pool een beetje onderhouden en dat hij allemaal in de buurt van is. In deze omgeving. Frans, ik huur van het Marjan tot vooral belangrijk is dat er genoeg poelen zijn. Wat is wel met die poelen worden die er dan soms niet? Ja, die poelen zijn immer geweest onder de jaren. Maar dan wordt het echt drinkpoelen. Zuiver drinkpoelen voor het vee. En dat de amfibieën in zo'n ja goed, dat wordt even metgenomen. Maar later wordt van Den Haag gezegd, ja, er moet meer melk geproduceerd worden, hogere kwaliteit. Dus de koeien moesten zuiver drinkwater drinken. Dus worden die drinkpoelen gedempt. Ja, toen komt men erachter, hey, dat heet wat ten koste van de amfibieën. En dus toen zijn ook boeren, maar vooral natuurorganisaties, zijn toen nieuwe poelen gaan graven. En dat noemen ze dan nu de amfibieënpoelen. En dat er tevens ook een beetje wild aan drinkt, ja, dat is ook geen ramp. Maar er drinken geen koeien aan, want wanneer een poel echt in een wei ligt, dan is er heel vaak prikkeldraad omheen gezet. Meestal zie je dat de koeien niet aan mogen drinken, maar het is meer dat de koeien niet naar de poel lopen en de poel kapot trappen, zodat er geen water meer helpt. Ja. Marjan, het gaat dus in Gulp, nu voor hem de padden overzetten, hier ijs wordt niks meer overgezet. Want hier zijn ook padden, bij het Kasteel Goedenraad, voor jullie van de Frans gehoord. Hè? Dat klopt. Bij Kasteel Goedenrade zijn in 1995 zijn er tunnels gelaten onder het wegdek. 4 tunnels. En met een grote paddenafrastering, zodat de padden zelfstandig onder het wegdek door veilig aan de overkant kunnen Dus komen. dat functioneert? Dat functioneert perfect. De vrijwilligers die ons allemaal gaan helpen met het overzetten van de padden, toen werd ook gevraagd voor de padden zo'n beetje te tellen, wie veel dat ze ter hand overgezet. En nu zijn het even niet immer allemaal padden die we overzetten, het zijn nog andere amfibieën. En dan heb ik kaartjes gemaakt waar de vrijwilligers kunnen zien wat het is. Ik ga een kaartje van een gewone pad en een kaartje van een bruine kikker, daar kunnen ze het verschil zien. En een keertje van een Alpenwatersalamander en een keertje van een kleine watersalamander. Vermoedelijk die 4 soorten zal vuurwind voor padden gaan overzetten tegenkomen. Jasper, ik zie er soms wel eens 2 wijn zitten. Ik heb je laten vertellen dat is niet om ze te bevruchten, hè? Nee, dat is eigenlijk, het manneke zit dan meestal boven, zit dan immer op het fruiken. En het lift dan, met het fruiken met. Tot aan de plaats ter vijver. En daar wordt dan de eier uitwendig bevrucht. En het is dus gewoon een die wil is te mooi om te gewerkt zelf uur te lopen, dat wil zich meedragen. Nee, dat is gewoon omdat er meer mannetjes zijn als wie vrouwtjes. En die mannetjes die willen absoluut natuurlijk een vrouwke hebben. Die willen verzekerd zien dat die eitjes van hem bevrucht werden. En dus pakken die zich gewoon een vrouwke. En dan gaan ze met dat vrouwke met. Weten ze zeker dat ze een vrouwke wordt? Ja. Het is ook, kan ook zo zien dat ja, vrouwtjes zo druk beladen zijn. Dus er zitten er 3 of 4 mannetjes op. Dat wanneer ze in het water komen, dat ze de vrouwtjes dan verzopen. Ja, dat is een vrouwke en dat had een ganse dikke boek en daar zit hartstikke vol eitjes.
En de mannetjes die hebben dat niet. Kijk daar wie dat boekhans geschwollen is. Maar nu zet ik hem vlot. Die doen hetzelfde als wie de kwakken. Die de padden. Die doen ook trekken. En die heren die komen ons een beetje begeleiden en kijken naar de verkeersveiligheid. En ik ben vroeg dat ze hij zijn. Ja, we hebben met elkaar gebeld, hè? Ongeveer een uurtje geleden. Zeg Ja, ja. Is dat normaal? Maar hier dat op deze plaats op oversteken, waarom zijn dan hier niet die plastic schotten gezet wat nog in ijs is? Dat is een hele goede vraag. En wanneer de gemeente Gulpen nu nog eens vol geld had, dan komen hij misschien ook van die paddenafrasteringen. Van die afrasteringen in de overgang. Ja, precies. Doorwerken. Ja, dat is wie is, joh. Er is nog een manneke. Hier zit van de politie hier Mergeland, geloof ik, hè? Mergeland, ja. Dit is nogal een drukke weg, hè? Dit is een behoorlijk drukke weg en zeker vanavond, joh. Waarom is het vanavond druk? Vanwege uitgangsleven Smit, hè, Rijmerstok. Ja. Ja. En ik natuurlijk zelf wel zeggen, wordt het niet beter om hier van die shotten te zetten? Dat kunnen we ook de verkeersveiligheid een goede ding, hè? Ik denk misschien uiteindelijk wel, joh. Zeker met lui die daar zijn duur versteken en dan bent op de rem gaan stappen of zo, ja. Heb je een tip voor de kijkers van Omroep Krijtland? Dat is ergens Borstedt paddentrek, wat ze daar moeten doen? In ieder geval de snelheid aanpassen. Ja. Ik denk dat dat een hele goede zou zijn, joh. We moesten gewoon maar mensen bij het overzetten, moesten kijken wat ik ken wist. En dan die moesten we dan dus ook overzetten. En ik ga dan 3 dubbeldekkers. Die kost ik 20 tegelijkertijd overzetten. Oh, wat geweldig. Maar ja, veilig aan de overkant. Toch? Ja. Kon ze dan over de hek zetten. Ja. En nu doen ze, ja. Kunnen we nog in de zin blijven? Ze roepen alleen maar loppig troet. Ja, dames en heren, dat wordt dan weer... Oh, zitten blijven. Dat wordt dan weer Koetsje door het Krijtland voor de skier. Bedankt voor het kijken en Geer, tot de volgende keer. Zo, nu gaan we maar fijn hier, hè? Ja, nu wat van de kant worden we aan het kijken. Staan we dit?